Waarom heeft u zich aangemeld als vrijwilliger bij NL Doet? Ik vond het wel leuk om iets te doen voor anderen in de omgeving. Maar ik moest ook voor school een bepaalde opdracht doen. En ik vond het wel leuk om dat bij NL Doet te zoeken, want er stond een hele hoop klussen op de website. En dat was wel een leuke keuze. Dat vond ik heel erg leuk. En waarom heeft u voor Stichting Duk gekozen? Omdat je met allerlei mensen bezig bent. Je probeert ze te helpen en een leuke dag te bezorgen. Ik vond het wel een leuk initiatief. En wat zijn jullie op het moment aan het maken? We zijn konijntjes in vouw van servetten voor de tafel dadelijk te versieren voor de high tea. En dat is wel echt leuk. Hier zijn ze ook. Hoe lang bent u al lid bij Stichting Duk? Dit jaar was het 3 jaar. En wat zijn jullie vandaag aan het doen? We zijn voor NL Doet al bezig voor kwijtjes. En wat zijn jullie precies aan het doen voor kwijtjes? Bakken en milkshake. En chocola en cake maken en de tafel aan dekken. En als dat allemaal klaar is, wat gaan jullie dan nog mee doen? Op eten. Waarom meldt u zich aan als vrijwilliger voor NL Doet? Ja, het is ideaal leuk om een activiteit te doen met gehandicapten of andere mensen. U zoekt altijd werk met mensen met een beperking? Ja. Dus niet het klussen van een gebouw of het verven van een muurtje? Een interactie met mensen die leuk is om een keer te doen, ja. Bent u al vaker vrijwilliger geweest bij Stichting Duk? Nog niet bij Stichting Duk, nee. Wat is uw ervaring bij Stichting Duk? Ja, dat is wel leuk. Ja, vandaag is het de eerste keer. En we zijn een high tea aan het maken voor de mensen. En het zijn allemaal enthousiaste mensen. Kunt u in het kort vertellen wat Stichting Duk allemaal doet? En Stichting Duk organiseert activiteiten zoals wandelingen en naar de film. En ook op, ze organiseren ook aangepaste vakanties. En voor wie is Stichting Duk? Voor mensen met en zonder beperking. En wat is uw functie binnen Stichting Duk? Ik zit sinds kort bij het bestuur, maar ik ben ook gewoon Dukkie, dus ik mag overal aan meedoen. Ik heb begrepen dat de cliënten, nou het zijn geen cliënten, de Dukkies en het bestuur eigenlijk allemaal dezelfde functie hebben, dat iedereen gelijk is. Ja, dat is zo, ja. Kunt u mij vertellen wat het woord Duk betekent? Duk betekent divers, uniek, cool en kameraden. En ik ben de oudste vrouw van Duk. En weet je ook al hoe lang je bij Duk lid bent? Van het begin af aan 4 jaar. Dus je hebt bijna een jubileum, toch? Of niet? Ja. Ja? Gaan jullie dan een groot feestje vieren? Dat is morgen de planning. Dat zit in de planning. Heel mooi. En gaan jullie dadelijk lekker eten? Ja. Ja? Hebben jullie dat allemaal zelf gemaakt, wat op tafel staat? Met iedereen hebben wij dat zelf gemaakt. Hoe lang ben jij al bij Stichting Duk? 5 jaar. En Marleen, hoe lang ben jij al bij Stichting Duk? Poeh, dat vraagt u me iets. Zou we niet weten. Nee? En ik heb gehoord dat jullie hele goede vrienden zijn van elkaar. Ja. Ja, samen leuke dingen doen. Zet er om het weekend wel in. Om het weekend gaan jullie altijd samen leuke dingen doen? Ja. Samen leuke dingen doen, ja. En wat gaan jullie zoal doen samen? Oh, is het een film of... Een bioscoopje of wat anders. En zijn er nog dingen die jij altijd leuk vindt, die jullie samen doen? Gewoon gezellig bij elkaar zijn.